Wanneer de weg zich om je heen sluit en woede je zicht vertroebelt, bedenk dan dat er een hand is die leidt wat je ogen niet kunnen zien. Wat jij pech noemt, is vaak vermomde genade. God of het universum neemt niets weg om je te straffen. Het neemt het weg om je te beschermen. En wat een tegenslag in je plannen lijkt, is misschien wel het grootste gebed waarvan je niet wist dat je nodig had. Hij kent het hele plaatje terwijl jij maar één stukje ziet. Vertrouw, zelfs als je vandaag niet begrijpt waarom. Morgen zul je dankbaar zijn voor het doel, want zelfs wat verloren lijkt, is perfect op zijn plaats. Soms komen zegeningen niet in de vorm van open deuren, maar gesloten deuren die je wegleiden van plekken waar je zou hebben geleden. Elk omweg die je nu frustreert, kan precies het pad zijn dat je daarheen leidt. Het is het doel dat God of het universum voor jou heeft voorbereid. Zijn timing faalt nooit, zelfs als je die van jou uitgeput aanvoelt. Gewoon, Vincent.